En zoveel mooie schutterijen hebben. Want de ene is nog mooier dan de andere. Gelukkig heb ik wel een groep van een man of 10 om me heen, en dan ook mensen die alle dingen uitwerken. Een stuurgroep die mij begeleiden en die eigenlijk het grote werk doet. Want Kees is eigenlijk de man die de kar trekt en die natuurlijk het schuttersleven als geen ander kent. En hij zal u zo meteen ook nog wel niet alleen door de loting heen helpen, maar ook alle andere dingetjes, als u vragen heeft, beantwoorden over wat we het gaan doen en hoe we het gaan doen in 2019. Frank van net gesproken, Hans Ulrich deed de financiën, Leij deed de terrein, Benji Dame deed organisatie en personeel, het zwaarste werk, dat moet zorgen voor al die medewerkers. Sponsoring en PR deed Joe Service, dus de erevoorzitter van de schutterie. Zelf doe ik de optocht verkeer en veiligheid en de adviseur is Peter Jansen, oftewel de koning van Put, met zijn koningin Vivian. Sint Martinus Holten. Nummer 32. Sint Martinus Lin. Nummertje 47. Sint Martinus Lin, nummertje 47. Sint Petrus en Paulus Oetsusteren. Nummer 10. Nummertje 10. Sint Roches und Steven. Sint Barbara Meersen. Nummer 5. Nummertje 5 voor Meersen. Sint Hubertus Ugangsberg. Nummer 13. Nummertje 13 voor Ugangsberg. Sint Jozef Sint Geertruid. Nummer 44. Nummertje 44 voor Geertruid. Sint Jozef Veilen. Nummer 28. Nummertje 28 voor Veilen. Sint Martinus Houten. Nummer 8. Nummertje 8. Wat dit vierde? Houten zit vandoor. Oh. Sint Martinus Wilde. Nummer 37. En dan kregen we Sint Mauritius uit Strucht. Nummer 35. Nummertje 35 Strucht. De jongen en de oude nobelen van Valkenburg. Of van Valkenberg, wie ze dat zeggen. Nummer 16. Nummertje 16. Sint Paulus uit Epen. Nummer 40.